Goedenavond. Het is het warm, hè? Deze hele week stond toch wel zo'n beetje in het teken van de hitte en de zorgen over onze gewassen. Maar er zijn ook zorgen over grote duinbranden. Natuurgebied Oranjezon bij Oostkapelle is zo'n plek waar het kritiek is. Vooral door de aanwakkerende wind is het nu extra gevaarlijk. Het is ontzettend door, ja. Het knispert echt onder je voeten, het kraakt onder je voeten. Eén vonkje en dat hele duin staat hier in lichte laaien. Dat gebeurde ook gisteren op de Brouwersdam. De N57 werd afgesloten en 300 mensen op een vakantiepark werden geëvacueerd. Als je ziet hoe snel het om zich heen sloeg, die vlammen, dan hou je toch je hart vast voor de duinen van Walcheren en ook van Schouwen natuurlijk. In Zeeuwse natuurgebieden wordt gewaarschuwd met borden. Ook gaan onder andere de veiligheidsregio en gemeentes, inwoners en toeristen extra informeren. Via social media worden mensen nogmaals eens duidelijk gemaakt om extra op te letten. Want één brandende sigarettenpeuk kan al een vuur veroorzaken. Met alle gevolgen van dien. Ook Klootwijk waarschuwt de bezoekers die kwetsbare natuurgebieden bezoeken. Rook sowieso niet in een natuurgebied. Dat is echt dat is levensgevaarlijk. Maar ook andere dingen zoals bijvoorbeeld even een bankje en je leesbureau bijvoorbeeld in het gras leggen. Ja, een zonnestraaltje er verkeerd op en je hebt een vonkje. En dan de boeren, die zien het ook misgaan. Het loof van de uien, dat hoort eigenlijk nu nog rechtop te staan. Ze moeten eigenlijk nog, als we gewoon voldoende regen hadden gehad, dan hadden ze nog een week of 3, 4 gewoon zo moeten staan. Normaal zou de oogst pas eind augustus zijn, maar door de hitte zal de oogst mislukken. De uien zijn te klein gebleven om te verkopen en dat kost hem een paar duizend euro per hectare. Maar ook de aardappels hebben te lijden onder de droogte. Vanwege de droogte zijn de aardappels te snel gestopt met groeien. Je kan het wel zien als ik ze laat zien. Kijk, ze zijn achtergebleven in groei, ze zijn veel te klein. En als ik het zo zie, dan is de helft van deze partij niet geschikt voor de frietindustrie of export. Toch zijn er ook boeren die het water binnen handbereik hebben. Zoals het zoetwaterbassin bij camping Olmeveld in Seroskerke op Walcheren. Het is nog niet eens volledig in gebruik, maar boeren zijn er nu al flink geholpen mee. Het bassin is inmiddels niet meer helemaal vol, maar het is nog vol genoeg om de komende tijd 6 boeren van water te voorzien. Voor ons is het toch in bepaalde gewassen wel een redmiddel, zeg maar, om de boel levend te houden. Wij vonden het eigenlijk een beetje zonde dat onze collega's een aantal jaar geleden eigenlijk verdroogden. En wij spoelen heel veel bruikbaar water in de sloot en dan is dat eigenlijk gelijk onbruikbaar om een gewas te besproeien. Samen met het regenwater dat erin komt, wordt het omgezet naar bruikbaar water. En dat helpt de boeren, maar lost niet alle problemen voor ze op. De bloemkool wel. In ieder geval de plantjes gaan het overleven. Maar in andere gewassen hebben we wel flink lagere opbrengsten. Als over een tijdje alles werkt zoals bedacht, dan kan de campinghouder nog veel meer boeren helpen. En er zijn ook boeren die zich helemaal geen zorgen maken. Sterker nog, het is alleen maar beter voor de druiven als ze moeite moeten doen om aan water te komen. Want doordat het droger is, worden er wel meer wortels gevormd. En hoe groter die wortelgestellen van die plant, hoe meer smaak en extract het uiteindelijk naar boven brengt in de druiven. Dus uiteindelijk vollere wijn. Toch wil deze wijnboer niet op de zaken vooruitlopen, want de druiven moeten nog zeker 7 weken blijven hangen. En we weten uit ervaring dat er in die tijd nog heel veel kan gebeuren. En eigenlijk is de komende 6, 7 weken dus het allerbelangrijkste voor de rijpheid en dus ook de kwaliteit van uiteindelijk de druiven. Dus wij hebben een gezonde spanning, maar tot nu toe ziet het er heel mooi uit. En daarom staan de flessen al wel vast klaar. En opvallend, je zou denken dat als er ergens veel water nodig is, dat dat wel op een golfbaan is. En in principe is dat ook zo, maar geel gras blijkt ook prima te zijn om de sport te beoefenen. Het is misschien alleen een beetje wennen. Het gras gaat stiekem echt wel heel lang zonder water. Zeker als je het beleid voert dat je eigenlijk nooit beregent. Zorg dat de wortel van de grasplant heel diep de grond in gaat. Wat resulteert in een sterker plantje. Want hoewel het gras er op het oog dan verdord uitziet, is het kerngezond. En dat terwijl het dus nauwelijks wordt beregend. Ik vind je moet gewoon bij de natuur volgen.
En in Engeland bijvoorbeeld, waar toch het golf vandaan komt, doen hun dit soort beleid eigenlijk al van dag 1. Dus in de zomer zijn daar de golfbanen gewoon wat bruiner van kleur. En ik vind het gekke werk om alleen te beregenen om het groen te houden. En het scheelt flink wat watergebruik in een jaar, hè? Ja, het scheelt echt extreem. Het oude beleid deden wij misschien wel 30.000 kuub op een jaar sproeien. En nu zitten we op krap 8.000 kuub. Dus dat scheelt echt enorm, ja. En golft het ook anders? Absoluut. De fairways bijvoorbeeld, die zijn zo hard als beton. Dus als daar het balletje na een slag opvalt, dan rolt hij nog gewoon meters verder als normaal. En daar moet je maar mee om leren gaan dan? Daar moet je mee om leren gaan, want dat is het spelletje natuurlijk. En hoewel er een beetje regen aan zit te komen begin volgende week, zal dat de extreme droogte voorlopig nog niet goed kunnen maken. Dat over de droogte. Er gebeurde meer deze week. Opluchting bij de schelpdierensector in de Oosterschelde. De PFAS-metingen die de sector zelf heeft gedaan en ook die van de Nederlandse Voedsel- en Warenautoriteit wijzen uit dat er maar weinig van de kankerverwekkende stoffen in mosselen en oesters zitten. De waarden blijven zelfs ruim onder de nieuwe Europese maximale norm. Het afraden van het eten van vis, garnalen en schelpdieren uit de Westerschelde vanwege de te hoge waarde PFAS deed een vraag opwerpen. Wat doet dat met die andere zeearm, de Oosterschelde? Zijn de PFAS een bedreiging voor de mossel- en oesterindustrie hier in Ierseke? Daarop is nu een duidelijk antwoord. Business as usual tijdens de opening van het mosselseizoen begin juli. Nadat voetbalcorrivee Johan Boskamp traditioneel de eerste mosselen naar binnen liet glijden, konden de vrachtwagens weer richting restaurants en winkels gaan rijden. Maar in de voorafgaande tijd wilde de sector zeker weten dat de PFAS-dreiging geen roet in het eten kon gooien. Eigenlijk onmiddellijk op het moment dat in de Westerschelde het werd aangetroffen, dachten we van we moeten onderzoeken hoe het bij ons is. De Oosterschelde en de Westerschelde hebben verschillende wateraanvoeren. Toch zijn ze in verbinding met elkaar. Zat daar een gedeelte van de zorgen? Je weet natuurlijk nooit precies hoe eventueel een stof zich zou kunnen verplaatsen. Dus vandaar dat wij ook het zeker voor het onzekere wilden nemen. Het eerste eigen onderzoek stelde gerust. Want de Nederlandse Voedsel- en Warenautoriteit, de NVWA, zag geen reden om alarm te slaan. Diezelfde NVWA voegde vervolgens PFAS toe aan de lijst van mogelijk gevaarlijke stoffen die in schelpdieren gemeten worden. En ook die waarden bleken geen reden tot ongerustheid. Alleen er ontbrak nog één belangrijke schakel. De Europese landen waren nog in overleg en er moest nog overeenstemming bereikt worden. En we zijn heel blij dat dat inmiddels gebeurd is. Want Europa is inmiddels in actie gekomen en stelde afgelopen juni unaniem de maximale waardes PFAS vast. En wat bleek? De waardes in de Oosterschelde mossels en in de Oosterschelde oesters zijn vele malen lager dan Europa heeft vastgesteld. Zo mag volgens de nieuwe limiet van de Europese Commissie een kilo schelpdiervlees 5 microgram aan PFAS bevatten. Die limiet is een optelsom van 4 soorten PFAS die het meest worden aangetroffen. De hoogste waarde in de mosselen in de Oosterschelde, zoals gemeten door de NVWA, was slechts 0,4 microgram. En ook kokkels, scheermessen en oesters blijven allemaal onder de 1 microgram. We zijn bijzonder tevreden dat alle metingen, zowel monsters van onszelf als die van de NVWA, uitwijzen dat de getallen nog ver onder de norm liggen. Het aangenomen voorstel voor de maximale limiet moet nu volgens de Europese regels 3 maanden ter inzage liggen en zal waarschijnlijk in november definitief aangenomen worden. Het belangrijkste is dat ondertussen de schelpdierensector hier in Ierseke gewoon dat kan doen waar ze goed in zijn. Zeeland staat erom bekend, de vele buitendijkse schorren. Maar als er op korte termijn geen actie wordt ondernomen, dan verdwijnen ze langzamerhand uit het Zeeuwse landschap. En dat is om meerdere redenen slecht. Voor het milieu, maar ook voor de veiligheid van het achterliggende land. Dit gebied ligt in de Oosterschelde. We weten in de Oosterschelde is er zandhonger. Dat betekent dat die getijdenplaten die je daar ziet, dat die steeds lager worden. En hierachter hebben we ons schorren met de plantjes. En die planten, omdat die allemaal stengeltjes hebben die zo het water insteken, remmen het water, vangen sediment in. Dus die worden met de tijd steeds hoger. Nou, daarvoor gaat het naar beneden. Bij het schor gaat het omhoog. Dat betekent dat je ergens een steile grens krijgt. En op een gegeven moment wordt dat zo steil dat je een klif krijgt en die gaat zich terugtrekken. Dus je krijgt eigenlijk een eroderend schor wat langzaam verdwijnt. En dat proces,
Dat moeten we stoppen. Want volgens Bouma verdwijnt er door deze zandhonger op termijn een stuk bijzondere natuur in Zeeland. Daarnaast vermindert de functie voor kustbescherming. Hè? Want hoe breder zo'n hooggelegen schor voor de dijk, hoe veiliger het is voor de dijk daarachter. Bovendien blijkt uit onderzoek dat schorren 5 keer meer CO2 vasthouden dan een bos. Volgens Temmink, een van de wetenschappers die het onderzoek heeft uitgevoerd, nog een belangrijke reden om dit ecosysteem te beschermen. De schorren zoals je die hierachter ziet, die hebben dus een hele hoge CO2-dichtheid. Dus dat betekent per vierkante meter ligt er heel veel CO2 opgeslagen. Terwijl in bossen over de hele wereld gezien ook heel veel CO2 wordt opgeslagen. Maar dat is dus veel minder dicht. Dus je hebt veel meer oppervlakte nodig om die CO2 daar vast te houden. En CO2 vasthouden is dus belangrijk in het licht van klimaatverandering, waar we dus nu mee worstelen als samenleving. Temmink hecht dan ook veel waarde aan de uitkomst van het onderzoek. Omdat het gewoon aangeeft hoe belangrijk deze ecosystemen zijn, hoeveel CO2 ze opslaan. En daarnaast ook natuurlijk, als je die verliest, hoeveel CO2 nog weer de lucht in kan gaan. En dat moeten we gewoon stoppen. Dus het geeft wederom aan welke systemen zijn belangrijk, waarom zijn ze belangrijk en wat we eigenlijk moeten gaan doen om ze te herstellen. Ook Bouma onderstreept het belang van dit onderzoek en vindt dat de schorren in Zeeland beter beschermd moeten worden. Een goed beheer is een uitdaging, helemaal in een tijd met stijgende zeespiegelstijging, meer stormen, meer weersextremen. Maar dit geeft ons gewoon weer een aanwijzing. Wees zuinig op deze gebieden en ga er goed mee om. Het NIOS is hier al mee bezig en zoekt samen met de provincie en natuurmonumenten naar oplossingen om de zandhonger tegen te gaan. Vroeger werd er wel eens een rand stenen langs de schorren gegooid. En dat is heel effectief. Maar het maakt het schor ook eigenlijk dood. Hè? Want je kan niet meer een uitgroeifase krijgen. En wat we nu willen proberen is meer milieuvriendelijke methodes te gebruiken. Waarbij we de golfaanvallen op dit gebied verminderen. Dan kunnen we zelfs misschien weer zo'n systeem uitgroeiend laten maken. En dat zouden we heel graag willen. Nederland, dat is molens, tulpen, klompen en ook kaas. Op ansichtkaarten dan tenminste. Die staan daar vol mee. Maar ja, wat staat er dan op de Zeeuwse ansichtkaarten? Als er groente uit Zeeland op staat, zie je dan bolussen en mosselen? Nou nee, is het antwoord. Wat er wel op staat, dat hebben we eens even uitgezocht. Je bent op vakantie in Zeeland en je wilt heel ouderwets een ansichtkaart sturen naar je familie en je vrienden met groeten uit Zeeland. Nou, keus genoeg, maar wel veel van hetzelfde. We hebben 120 ansichtkaarten gevonden en uitgezocht welke afbeelding nou het meest voorkomt op die kaarten. En ik sta nu als het ware in de top 5 van meest iconische plekken in Zeeland op ansichtkaarten. Hier op het strand van Dishoek. Op 5 staan de meeuwen. Op 4 de duinen. Op 3 het strand. Vervolgens op nummer 2 de paalhoofden. Maar met stip op nummer 1 de vuurtoren. Wat moet er op een ansichtkaart staan met groeten uit Zeeland? Nou, ik denk toch wel wat water en een zeedijk en strand. Dankjewel. Verkoopt dat nog een beetje, ansichtkaart? Ja, nog steeds. Niet zoveel meer als 20 jaar geleden, maar we verkopen ze nog steeds. Ja, dus die molentjes zitten nog steeds vol? Nog steeds, ja. Ja, zeker. Vanochtend nog aangevuld, dus het loopt nog steeds. En is die klant te beschrijven? Wie koopt er nog ansichtkaarten? Niet alleen oude mensen, ook jongeren die naar opa's en oma's sturen nog. Maar niet meer zoveel als vroeger. Vroeger had je echt 50 kaarten die werden verstuurd en nu zijn het er misschien 10. Ja. Dus dat is het verschil. Dank u wel. Alsjeblieft. Fijne dag verder. Er staan ook opvallend veel dieren op de ansichtkaarten met groeten uit Zeeland. Ja, natuurlijk de meeuw, maar ook de zeehond en zeesterren en de leeuw. Maar ja, die komt dan natuurlijk alleen maar voor in het wapen van Zeeland. En als het gaat om gebouwen, dan scoort de Zeelandbrug heel hoog. En het stadhuis van Middelburg, maar het vlaggenschip in Zeeland is toch wel de stormvloedkering. Nog even terug naar die vuurtoren met stip op nummer 1 op de Zeeuwse ansichten. We hebben er 6 in Zeeland. Maar we kwamen ook een mysterieuze 7e tegen. Na een beetje speurwerk bleek die in Ouddorp te liggen. Ja, het is toch echt groeten uit Zeeland en niet uit Zuid-Holland. Gesteggel rond het parkeren langs de Veerse Gatdam. De huurprijs voor het terrein wordt 200 keer zo hoog.
Het is goed mogelijk dat parkeren daarom ook duurder gaat worden. We hebben nu €10 betaald voor 4 uur. En wat vindt u daarvan? Vindt u dat goedkoop? Vindt u dat duur? Ik vind het wel genoeg. Weet je, de prijzen nemen allemaal toe. En als dan die parkeerkosten gaan toenemen, dan wordt het wel een heel duur dagje strand. Parkeren kost nu €2,40 voor een uur of €12 voor een hele dag. Maar zouden de bezoekers er ook meer voor over hebben? Ja, iets meer misschien, maar niet te veel meer. Misschien €15 max. Ja, het strand is natuurlijk wel heel erg lekker. Dus dan heb je het misschien wel voor over. Maar ja, het is wel zonde. Misschien toch met openbaar vervoer gaan. Maar dat is hier ook wel een dingetje natuurlijk. Het zit allemaal zo. Het waterschap huurt dat parkeerterrein van het Rijk en probeert het tarief nog omlaag te krijgen. De gemeenten die huren het dan weer van het waterschap. En zij zijn bang dat die hoge huur voor hen betekent dat de winst die ze nu maken op die parkeerterreinen verdampt. En wie wel eens tussen de Westerschelde-tunnel en Middelburg rijdt, is het ongetwijfeld al opgevallen. De groene streep tussen de 2 rijbanen, die aangeeft dat je er 100 mag rijden, heeft ineens een andere kleur gekregen. Het is een foutje, heeft de provincie laten weten. En na de zomer wordt het overgeschilderd in de goede kleur groen. Hoeveel het foutje kost, is nog niet bekend. En op vrijdag ging het over het aantal woningbranden. Dat is in de eerste helft van dit jaar met 40% gestegen ten opzichte van dezelfde periode vorig jaar. Blijkt uit cijfers van de veiligheidsregio Zeeland. Een verklaring voor die stijging is er nog niet te geven. De belangrijkste oorzaak wel, dat is de keukenbrand. Dus ja, en toen ik zeg, Jan, ik ga nu de brandweer bellen. Ja, maar ik zeg, nee, ik ga nu de brandweer bellen. En dat heb ik gedaan. Keukenbranden staan nog steeds met stip op nummer 1 als het gaat om woningbranden. Ineke Poortvliet uit Arnhemuiden kan erover meepraten. Bij haar sloeg vorig jaar de vlam in de pan. Mijn man was zelf kibbeling aan het bakken. En hij was olie in een pannetje aan het verwarmen. En toen ging het mis. De vlammen sloegen eruit. Ja, ik loop vanuit de voorkamer naar hier. En ik zie het. Ik zeg, oh, wat is dat? We hebben brand. En... De vlam was in de pan geslagen, zoals hier te zien is tijdens een proef. Normaal gesproken gaat het vuur in de pan uit zodra er een deksel op wordt gedaan. Bij Ineke bleek echter de olie te heet en ging het vuur niet direct uit. De brandweer was gelukkig snel ter plekke en bluste het vuur alsnog. Tijdens de demonstratie bij het veiligheidscentrum in Vlissingen zien we wat er gebeurt als er water bij de brandende olie wordt gegooid. Ook moet je geen brandblusser gebruiken, want daarmee kun je geen brandende olie doven. Bij verzekeringsmaatschappij ZLM kwamen in de eerste 6 maanden van dit jaar al bijna net zoveel meldingen van woningbranden binnen als in heel 2021. Wat we de laatste jaren natuurlijk wel wat meer zien is schade door accu's, door opladen van allerlei apparatuur. Maar we zien toch ook nog heel veel, en dat is eigenlijk wel de hoofdmootschades die in de keuken ontstaan. Vlam in de pan, dat soort dingen. Heel veel mensen denken, een brand dat overkomt mij niet. Maar weet je dat er elke 15 minuten ergens in Nederland een brand ontstaat. En dan is eigenlijk de hoofdoorzaak het menselijk handelen. Vaak onoplettendheid. En wat we dus willen is mensen bewust maken van hun eigen gedrag. Daardoor voorkomen dat er brand ontstaat. Wat heb ik ervan geleerd? Dat het je kan overkomen zonder dat je het eigenlijk... Je denkt er niet bij na van dat kan mij ook gebeuren. En het kan gewoon gebeuren op een zaterdagavond als je aan het koken bent. Maar of er nog kibbeling wordt gebakken? Nee, kibbeling wordt niet meer gebakken, die gaan we gewoon halen. Dan is die denk ik net zo lekker en minder gevaarlijk. En tot zover Zeeland de Week. Ik wens u nog een hele fijne zaterdagavond.